Staan ze daar mooi? Prachtig om te zien zo. Ja, hè? Ja. Nou, je ziet hier een hele grote groep. Ja. Maar stiekem zijn dit allemaal verschillende kleine groepjes die een soort van kleine kuddes vormen. En zeker degene met de veulentjes, daarvan weet je al zeker, dat zijn haremgroepen. Dat zijn dus groepen met dames, Ja. waarbij één of meerdere leidhengsten zijn. En daar zijn dus ook de kleintjes bij. Dus één zo'n leidhengst heeft een groep van merries met een paar veulentjes. Ja, het kan zijn dat er nog één of twee andere hengsten bij zitten. Noemen ze met een mooi woord secundanten. En dat zijn dan de hulphengsten eigenlijk. En die helpen dan de leidhengst om de harem bij elkaar te houden. Af en toe wordt hij uitgedaagd en dan gaan ze vechten, bijten en krabben. En dan kan het zo zijn dat er dus een nieuwe hengst op de haremgroep komt. Maar het zijn de vrouwen die bepalen of ze de leidhengst willen hebben. Het kan best wel zo zijn dat ze denken van nou, jou pruim ik niet. Oh, kijk, kijk. Zo. Oh, dit is misschien wat je bedoelt. Ja, daar heeft een mooi gevecht gedaan. Daar werd iemand op zijn plek gezet. Kijk, maar ze gaan ook helemaal uit elkaar nu. Ja. Dus die hoorden ook niet bij elkaar. Dus er was eentje die was aan het indringen bij de andere harem en die is nu uitgeschopt. Dus daar zie je heel mooi, hij rolt lekker in het zand. Ja. En wat hij doet is dus lekker zijn vacht verzorgen. En als ze dat veel doen, zul je ook zien dat er open plekken ontstaan in het landschap. En daar kunnen dan weer een heleboel plantjes groeien. Echt al die pioniersoorten, Ja. die zie je dan weer opkomen. Dus in die zin hebben dit soort grote beesten ook heel veel effect op het ecosysteem. Maar is dit gedrag nou, wat we hier zien, is dat nou precies hetzelfde als bij onze, hoe noem je dat, gedomesticeerde paarden? Nee, het is heel anders, omdat ze hier natuurlijk een hele andere dynamiek hebben. Wat je hier ziet is echt een sociaal gedrag van die dieren. En dus als je bijvoorbeeld op de manege hebt, dan staan ze vaak niet in dit soort zelfgekozen groepen bij elkaar.